Volgens de Universele Verklaring van de Rechten van de Mens zijn vrije tijd en vakantie een fundamenteel recht. Toch komt 1 op 5 Vlamingen er niet aan toe, vaak door beperkte middelen. En het zijn net vaak die personen die het meest nood hebben om er eventjes tussenuit te gaan. Voor hen betekent een vakantie een moment weg van hun dagelijkse problemen, zodat ze de batterijen kunnen opladen om nadien met hernieuwde moed uit het dal proberen te kruipen. Met het programma Iedereen verdient vakantie ondersteunt Toerisme Vlaanderen sociale organisaties en verenigingen die vakantiedrempels de kop in proberen drukken. Een van die organisaties is Rap op Stap. Medewerker Roeland Schaken vertelt hoe zij reizen naar morgen. We zitten hier in een van onze Rap op Stap kantoren in Hasselt, in de Welzijnscampus. Ondertussen bouwt Horizont 14 kantoren uit in Limburg en zijn er ondertussen een 100-tal kantoren verspreid over heel Vlaanderen. En zorgen we ervoor dat mensen met een beperkt budget een leuke vrije tijd kunnen invullen. Met Horizont zijn we begonnen destijds op de hoek van zo'n kantoor met een van de boeken van Iedereen verdient vakantie, waar wij vaststelden dat er een geweldig aanbod was voor mensen met een beperkt budget, maar dat aanbod niet altijd tot bij de mensen kwam. En zo zijn we gesprekken beginnen te doen met die mensen, zijn we de boek beginnen uit te leggen, de boek van Iedereen verdient vakantie. En op die manier is de methodiek Rap op Stap alsmaar verder ontwikkeld. En nu ondertussen in 100 kantoren verspreid over heel Vlaanderen werkt men nog altijd eigenlijk op diezelfde manier, waar we met mensen aan de slag gaan over een vrije tijdswens. Hoe ziet die eruit? En hoe kunnen we dat aanbod wat er is, het ruime aanbod, bemiddelen? Het verschil tussen een Rap op Stap kantoor en een toeristisch kantoor zit hem eigenlijk in de mensen die er binnen stappen. Een toeristisch kantoor is voor de inkomende toerist. En een Rap op Stap kantoor is voor de mensen die lokaal willen participeren aan een vakantie of een daguitstap. Dus daar zit eigenlijk het fundamentele verschil. Dus die doelgroepmedewerkers zijn eigenlijk ervaringsdeskundigen. Die komen zelf uit een situatie waar dat ze ervaren hebben hoe het is om met een beperkt budget in het leven te moeten staan. En gaan ze op die manier toch vanuit die eigen ervaring het gesprek aan. Iedereen verdient vakantie heeft in een publiek-privaat verhaal eigenlijk afspraken gemaakt met aanbieders. En aanbieders geven zelf die korting. En wij zorgen ervoor dat die korting ook effectief tot bij de mensen komt. Dat is één stuk. En voor de rest brengen we de rest van de drempels in kaart. Dat gaat van heb je een valies om mee op reis te gaan. Dat gaat van kun je het financieel betalen. Op welke manier, welke drempels ervaart je. Heb je vervoer. Dat gaat over de alleenstaande ouder die na echtscheiding in een andere financiële situatie terechtgekomen is. Dat gaat ook over mensen die in schuldbemiddeling schuldbeheer zijn. Maar dat gaat ook over de mensen die in budgetbegeleiding zitten. Dat gaat ook over mensen die in een beschut of een sociale werkplek wensen. Dus eigenlijk is de grootst gemene deel, wat die mensen allemaal gemeenschappelijk hebben, is hun beperkt budget. Maar zij ervaren elk op zich, en daarom is dat gesprek zo belangrijk. Ervaren ze andere drempels en die drempels in kaart brengen en dat gesprek aangaan, dat is wel belangrijk. Zo heb je bijvoorbeeld de wens van alleenstaande ouders dat die het heel lastig vonden om alleen op vakantie te gaan. We hebben een reis ontwikkeld voor alleenstaande ouders die samen in groep naar de kust zouden gaan. En op die manier, een van die eerste reizen, dat is nu 4 jaar geleden, ben ik samen ook meegegaan. Een paar dagen om te zien, ook om te proeven, te voelen, hoe ziet zo'n reis in elkaar. En daar trof ik Marina, een van onze Rap op Stap gebruikers. En zij ging voor de eerste keer met haar dochtertje naar de zee. En we kunnen ons dat moeilijk voorstellen, maar er zijn mensen die effectief de zee nog nooit gezien hebben. En als je dat kunt waarmaken voor mensen, als je daar invulling kunt aan geven, als je die vrije tijdsdroom kunt waarmaken, dan maak je echt wel een wezenlijk verschil. In de Universele Verklaring van de Rechten van de Mens staat dat iedereen recht heeft op vrije tijd. Dus ook mensen met een beperkt budget. Als er heel veel gedoe is in je leven, is het belangrijk om ook wat off-time te hebben. Time waarin je al die zorgen voor een stuk kunt vergeten en op die manier het leven beter kunt aangaan. En op die manier proberen we toch met die Rap op Stap methodiek voor die mensen echt wel een verschil te maken en ervoor te zorgen dat ze op een goede manier verder kunnen met hun leven. In de filosofie van Reizen naar morgen streeft toerisme ernaar om zoveel mogelijk plekken en mensen met elkaar te verbinden. Johnny is actief bij VZW De Brug en probeert zich vanuit zijn eigen achtergrond in te zetten op het creëren van betekenisvolle ontmoetingen, activiteiten en co-creatie. De brug is eigenlijk, zoals de naam het zegt ook, een brug. Eigenlijk, we zijn officieel een vereniging waar armen het woord nemen. Dat is de officiële titel, waaronder dat wij door Vlaanderen eigenlijk subsidie krijgen. En wat moeten we eigenlijk doen? We moeten dus eigenlijk doen, kwetsbare mensen, die moeten wij een plek geven.
Hè? Dus hier of daar. Waarom? Om die kwetsbare mensen eigenlijk een stek te geven van waaruit dat ze kunnen terug opnieuw groeien. Waarom? Omdat die informatie wat die kwetsbare mensen hebben, dat heel belangrijk is voor de samenleving. De brug probeert altijd een brug te zijn tussen de kwetsbare mensen en de samenleving. In welke dimensie dan ook. Dus is dat voor het psychische, is dat voor het praktische, hebben de mensen geen eten op tafel, zijn er geen meubels. En dat is hetgene wat we willen geven, een plek waar dan nog warmte is. Er komen altijd nieuwe gezichten. Nieuwe gezichten die heel snel zien dat er eigenlijk wel, dat je iets kunt betekenen of mogen betekenen in die vereniging. Die muren hangen vol met papieren. Die papieren, daar staat van alles op wat wij doen. Wij gaan op reis, wij geven computerlessen, wij maken middagmalen. En de mensen zien heel snel dat er dingen zijn en verwijzen daarnaar. En dan krijg je een dynamiek. Ik ben Johnny, ondertussen 66 jaar oud. Ik denk rond mijn 50ste verjaardag ergens een beetje met mezelf in de problemen geraakt. En dan uiteindelijk in die brug terechtgekomen, waar dat eigenlijk het gevoel was dat je er direct welkom was. Je had daar eigenlijk precies het gevoel van, kijk, ik mag hier zijn, ik kan hier zijn. En dan heel snel ook het gevoel gekregen na een paar weken, ik kan hier iets betekenen. En dat was eigenlijk voor mezelf eigenlijk een beetje de druppel. Dus die voor mij terug een nieuwe dynamiek gegeven heeft. Dus een ander denken, een nieuw doel eigenlijk voor een stuk. En vandaar dus ja, gegroeid. Een beetje meer verantwoordelijkheid gekregen, een projectje mogen uitwerken. Maar we zijn ondertussen 16 jaar later, op 16 jaar gebeurt er natuurlijk heel veel. Dus en ondertussen ben ik nu tot coördinator van de brug gepromoveerd. Die brug is eigenlijk echt voor kleine mensen. Kleine mensen die in de samenleving eigenlijk heel veel struikelblokken hebben moeten overwinnen. Die uiteindelijk uit dat kot gekomen zijn, die bij ons binnengekomen zijn en die dan terug opnieuw het gevoel krijgen, ik beteken iets. En als die mensen in een fase komen van hun leven dat ze iets kunnen en willen betekenen, dan word je vrijwilliger. Op die manier word je vrijwilliger. Dat is de brug. Wij zitten in totaal met, als we iedereen zouden moeten tellen, met 75 vrijwilligers. Er zijn heel veel heel eenvoudige jobjes voor mensen die eigenlijk in de samenleving eigenlijk geen verantwoordelijkheid krijgen. Die krijgen bij ons een verantwoordelijkheid en door die verantwoordelijkheid groeien die vrijwilligers. In het voorjaar gaan wij eigenlijk naar Lombardszijde aan de kust en daar nemen we mensen mee naartoe die dat niet kunnen betalen. Daar nemen we gezinnetjes mee naartoe die daar geen mogelijkheden voor hebben. Omdat wij weten dat die mensen eigenlijk, die moeten kunnen weglopen of die worden gewoon weggek. Via het sociaal budget van Toerisme Vlaanderen of via Rap op Stap of Horizon kosten die huisjes €100 voor een ganse week. 4 mensen, €25 per persoon, moet je dan tellen. Als je het zo kunt spreiden, zonder waarborgen, zonder dit, en je speelt optimaal in op de mogelijkheden die mensen hebben. Dus er zijn altijd een paar mensen bij die geen bus hebben, dan nemen we daar een weekpas voor. Dus dat wordt verrekend in totaal. Dus eigenlijk voor €35 zijn mensen een ganse week weg. Dat is echt een meerwaarde voor ons, Rap op Stap, op die manier. En budgetten, grote budgetten zijn aan ons niet besteed. We kunnen met een heel klein budgetje heel veel realiseren. Luxe is bijzaak voor veel mensen, maar er moet een hart in zitten. Naast Rap op Stap en VZW De Brug zijn er binnen het netwerk Iedereen Verdient Vakantie nog een 2000-tal partners die hun krachten bundelen om vakantie waar te maken voor iedereen. Karien Geboers ondersteunt het initiatief voor de regio Limburg en wil zo een plek creëren waar samenwerken vlot verloopt. Ik ben netwerkverbinder bij Iedereen Verdient Vakantie. En als netwerkverbinder ga ik met mijn voelsprieten door het netwerk op zoek naar kansen of vragen waar partners mee zitten. En het is dan de bedoeling dat we zoveel mogelijk kruisbestuiven en samen gaan we dan op zoek naar oplossingen die nog meer vakantiekansen kunnen creëren. Enerzijds verzorgt ons team een heuse bemiddelingscentrale. Dus, een deel van ons team verwerkt boekingen
bemand of bevrouwt de telefoon, moet ik zeggen, voor allerlei vragen uit alle hoeken van ons netwerk. Mensen die nog nooit van ons gehoord hebben en meer willen leren weten over wat is dat eigenlijk en kan ik daar aanspraak op maken. Maar ook toeristische partners die met een vraag zitten of sociale organisaties die eender welke vraag hebben. Daar zorgt onze bemiddelingscentrale voor. Hè. Dus wij ontzorgen een stukje daar. Langs de andere kant zijn er de netwerkverbinders, waar ik ook toe behoor. En wij gaan in het netwerk kijken naar wie is er mogelijk geïnteresseerd om nieuwe partner te worden. Zitten er ergens uitdagingen of vragen of nieuwe samenwerkingen in de pijplijn en hoe kunnen we dat stimuleren. En ook wat heel vaak gebeurt is dat in onze sector zit iedereen op zijn eigen eilandje. En ik heb de luxe om op veel eilandjes te komen en om ze dan ook samen te brengen. Die werelden samen te brengen, zodat ze niet apart blijven zitten, maar 1 + 1 is 3. Hè. Reizen naar morgen en iedereen verdient vakantie. Wel, dat zijn 2 logische zaken die bijeen gaan. Als een kwart van de Vlamingen en van de Brusselaars niet de middelen hebben om op vakantie te kunnen gaan, ja, die vallen uit de boot. En we willen iedereen meekrijgen. Dat is ook reizen naar morgen. Bovendien, ons netwerk werkt ook bottom-up. Dus wij gaan, ja, ik zei het net al, we gaan met ons voelsprieten in het netwerk. Wat leeft er, wat gebeurt er? Zijn er nieuwe samenwerkingen mogelijk? Ook dat is helemaal in de geest van reizen naar morgen. Ik doe dit werk al 8 jaar en toch schrik ik er nog steeds van hoeveel impact een vakantie op een mensenleven kan hebben. Een tijdje geleden was er een vrouw en die stuurde ons een bericht. Ik wist niet dat ik sociaal kon zijn. En wat bleek, die mevrouw, ja, als je in armoede leeft, je kan geen koffie mee gaan drinken, je kunt geen uitstapjes maken, want je hebt daar de centen niet voor. En door altijd nee te moeten zeggen, raak je sociaal geïsoleerd. En die mevrouw was dan toch aangemoedigd om een keer op vakantie te gaan. En in het vakantiecentrum deed ze 's avonds mee aan de algemene activiteiten, die meestal gratis zijn. En ze is daar aan de praat geraakt met mensen. En die heeft een kant van haar herontdekt, waardoor ze als een andere mens naar huis is gegaan. Want we spreken vaak, jij en ik, wij kennen de korte termijn effecten van vakantie. Een keer uitrusten, op het positieve komen, de familiebanden aanhalen. Maar voor mensen in armoede is vakantie vaak ook een transformerende ervaring. En deze mevrouw die heeft na haar vakantie terug een vrijwilligersrol opgenomen. Die staat terug in de maatschappij, terwijl ze daar een stukje van geïsoleerd was geworden na zoveel jaren in armoede te leven. Dat is het belang van vakantie. En ik kan het niet genoeg benadrukken, maar ook voor kinderen. Als je weet, bijna een kwart van de kinderen die kunnen niet op vakantie gaan. Als de leerkracht op de eerste schooldag vraagt, hoe was je vakantie of waar ben je op vakantie geweest? Die kinderen, een kwart van de kinderen voelt zich al meteen aan de kant gezet. En zo moet dan het schooljaar beginnen. Daar willen we iets aan doen, dat kan niet. Uiteraard mogen de ondernemers in dit verhaal niet ontbreken. Naast vrijwilligers en sociale organisaties vormen ook zij een belangrijke groep binnen het Iedereen Verdient Vakantienetwerk. Een erg betrokken partij is Centerparks. Zij bieden in al hun vakantiedomeinen een sociaal tarief aan voor mensen met een beperkter budget. Karin Djewoos is een ex-collega van ons en die had ons al benaderd voor dagrecreatie samen te werken. En uiteindelijk heeft ze ons gevraagd van kunnen we samenwerken ook voor logies. En dat was voor ons eigenlijk een heel logische om heel snel die samenwerking samen op te starten. Dus wij gaan eigenlijk exact hetzelfde product aanbieden als voor elke reguliere klant. Bieden wij exact hetzelfde aan. Verblijf in een vakantiewoning met de daarbij horende faciliteiten. Dat is eigenlijk gestuurd vanuit Iedereen Verdient Vakantie. Zij komen met de klant naar ons toe en wij gaan die gewoon inboeken. En die inboeking bij aankomst gaan onze medewerkers geen verschil zien tussen een klant die geboekt heeft via onze website, ons callcenter of Iedereen Verdient Vakantie. Onze medewerkers zien dat verschil niet en dat is gewoon een reguliere klant in heel het gegeven. Mensen betalen een vast bedrag. Dat is een vastgelegd bedrag wat er wordt betaald.
De beschikbaarheid van de accommodaties, dat is in functie van op dat moment de beschikbaarheid. Dus we gaan niet het volledige park ter beschikking stellen, maar we gaan kijken op dat ogenblik de restcapaciteit, in welke mate dat we dat nog kunnen. En we proberen toch altijd bij alle aankomsten, inclusief vakantieperiodes, van daar toch een aanbod in te geven. We weten, er zijn ook heel veel onderzoeken voor gedaan, dat er nood is aan de bevolking om op vakantie te kunnen gaan. Om samen met je gezin even uit het dagdagelijkse te gaan en samen herinneringen te creëren. Dat gevoel van vakantie er even tussenuit. Dat is enorm belangrijk voor de Belgische bevolking, voor elke bevolking. En vanuit Centerparks, met onze familienormen en waarden en ons sociaal engagement, vinden wij toch ontzettend belangrijk dat ook effectief iedereen op vakantie kan gaan. En als wij als bedrijf daar ons steentje aan kunnen bijdragen, dan doen wij dat heel graag. Wij willen al onze klanten een onvergetelijke tijd bezorgen in de natuur. Mensen samenbrengen in de natuur en herinneringen samen opbouwen. Want dat versterkt de mentale weerbaarheid van mensen. En dat vind ik ontzettend belangrijk. En vandaar ook dat het voor ons zo belangrijk is om partner te zijn in Iedereen Verdient Vakantie. Ik ben Erika, ik ben alleenstaande moeder met 2 kinderen. Momenteel leef ik van een minimum-DOP-uitkering. Ik ben terug aan het studeren. En ja, het is niet altijd gemakkelijk om dan qua vrije tijd met de kinderen iets te kunnen gaan doen. En zeker qua vakantie. Dat is eigenlijk bijna uitgesloten, omdat dat financieel niet haalbaar is. Ik ben doorverwezen geweest naar Rap op Stap. Ik was daar gaan informatie vragen hoe dat in zijn werk gaat. Om bijvoorbeeld gelijk een daguitstap, want dat moet je op voorhand vastleggen en zo. Dus ik was die informatie gaan vragen. En toen op dat moment zei die dame tegen mij van wij zijn eigenlijk bezig met een project. Wij zouden willen zien om in de grote vakantie ook mensen in die situatie toch op vakantie te kunnen laten gaan naar een Centerparks. En dat kon dan voor een klein bedrag per persoon per midweek dan, of per verlengd weekend. En ja, dat deed bij mij een belletje rinkelen en een glimlach op mijn gezicht van oké, nu kan ik misschien toch eens iets gaan doen met de kinderen en op vakantie gaan. Dus ik heb dat eigenlijk direct ook vastgelegd. Ik ben nu zelf aan het studeren voor maatschappelijk werk. Dus ik hoop aan de andere kant te kunnen staan, een beetje als ervaringsdeskundige en mensen mee te geven van kijk, als je echt de juiste mensen tegenkomt, de juiste begeleiding, juist doorverwezen wordt, dan kun je daaruit komen. En het kost moeite, sowieso, en het is zeker niet altijd gemakkelijk. Maar ik wil meegeven dat als je wilt en de juiste mensen rondom je hebt, dat je wel de kracht kunt vinden om er terug uit te geraken. Naast Centerparks zijn er ook verschillende kleinere ondernemers die maar al te graag hun schouders zetten onder het initiatief Iedereen Verdient Vakantie. Een van die vele ondernemers is Gonnie Appel, uitbater van camping De Lage Kempen. Samen met haar man bieden ze naast een financiële tegemoetkoming ook brede pakketten aan om vakantiedrempels te elimineren. Dat doen ze bijvoorbeeld ook voor mensen met een fysieke beperking, want zij kunnen gebruik maken van speciaal aangepaste woningen. We bevinden ons in Hechtel-Exel, dat is in het noorden van Limburg, vlakbij Lommel en ook vlakbij de Nederlandse grens. En we zitten midden in bosland, wat het grootste natuurgebied is van aaneensluitende bossen. Iedereen Verdient Vakantie vroeg mij in 2001 of ik mee wilde instappen in het project van budgetvriendelijk vakantie voor mensen met een beperkt budget. Ik zeg ja, op voorwaarde dat ik het kan regelen hoeveel mensen er op het terrein zijn. Dat ze mee één worden met onze gasten, dat ik niet alleen mensen met een beperkt budget heb via vakantieparticipatie. Ik zeg, want als ik dat heb, dan missen we de boot. Dan zijn we verkeerd bezig, want dan worden ze juist gestigmatiseerd. En dat wilden wij niet. En zo zijn we begonnen. Je wordt heel erg met de feiten op de neus gedrukt. We hadden hier een meneer en die was, ik denk dat hij 4 kinderen had. En dan denk ik bij mezelf, waarom zit je nou in die schuldbemiddeling? Want dat zat hij. Hij had een goede baan, hij was ingenieur. Maar kanker, bij vrouwlief, bij 1 van de 2 kinderen. Hij had een tweeling en dan nog 2 andere kinderen. En al die rekeningen die altijd maar weer kwamen, die hebben hem zo ver gebracht dat hij in schuldbemiddeling zat. Maar je ziet het niet aan zijn neus, hè?
En je ziet het niet aan de kinderen, die hebben hier gewoon de tijd van hun leven gehad. Dat maakt het voor ons waard om het te doen. Er zijn mensen die ook met openbaar vervoer komen en de trein die stopt in Lommel. En dan komen ze niet hier, want de dichtstbijzijnde bushalte is 3,5 kilometer de straat uit. Dus wat doen wij? De mensen kunnen het aangeven en dan halen we ze op met de bus. Dan vragen we of ze boodschappen bij zich hebben. Dan hebben ze meestal niet, want ze denken dat ze op een groot park terechtkomen waar een volledige winkel is. En dat is er niet, we hebben alleen een broodwinkeltje. Dan stoppen we even met ze bij een Aldi of Lidl of de Spar hier in de buurt. En dan weten ze ook gelijk waar dat allemaal zit. Dan kunnen ze van ons boodschappen doen. Dan nemen we alles mee, dan checken we ze hierin. Maar dan kunnen ze vertrekken. Anders zit je echt van, wat moet ik nou hier doen? Ik kan niks. Ze krijgen dan bij ons nog fietsen te huur. 1 keer fietsen. Ze mogen een keer minigolven. Dus dan krijgen ze alles wat andere kinderen eventueel ook hebben en mogen, krijgen ze erbij zonder dat het extra geld kost. We zitten hier vlak bij het Fietsen door de Bomen. Dat is 2 jaar geleden geopend geweest, op 16 juni 2019. Dat is een ongelooflijk succes. En ja, hun willen dat ook ervaren en dat willen ze ook beleven. Daar kun je er wel overheen wandelen, dat is ook heel tof. Maar met de fiets, ja, het is een fietsbrug. Hè? Dat is net dat stukje extra wat ze missen in hun budget om daaraan geld uit te geven. Minister Wijts was net minister geworden van Toerisme. En toen had hij gezegd van, ja, jullie moeten je inzetten voor mensen met een beperkt budget en voor mensen met kinderen en voor de ouderen en een fietsvakantie en ook voor mensen met een beperking. Dan hebben wij contact opgenomen met toegankelijkheid. Dan is er hier iemand geweest, die heeft uitleg gedaan. En zo is de bal eigenlijk aan het rollen gegaan. Ben ik meegegaan in het netwerk. En het netwerk was allemaal mensen die allemaal via hun beroep erin gestapt zijn om voor een accommodatie aan te bieden. En ik was de enige die kwam vanuit de toeristische sector om het aan te bieden. Dus we keken echt heel verschillend naar bepaalde dingen. En het leuke was dat we zoveel van elkaar hebben kunnen leren. Iedereen krijgt wel eens telefoontjes en mailtjes voor het goede doel. En dat zie je nooit. Nu geef je actief aan het goede doel. En alleen als je het daar al voor doet, om zelf een goed gevoel te kunnen geven of om jezelf een schouderklopje te kunnen geven, dan heb je de eerste stap al binnen. Maar als je het daarvoor doet, dat is niet goed, hè? Je moet het nooit doen voor een dankjewel. Ongetwijfeld zijn er nog plekken in Vlaanderen waar je elementen uit de visie van Reizen naar Morgen terugvindt. Locaties waar je ziet dat de samenwerking tussen plekhouders, bezoekers, ondernemers en bewoners leidt tot een geheel sterker dan de afzonderlijke delen. Een plek die bloeit en waar bezoekers betekenisvol bijdragen tot het floreren van de hele gemeenschap. Mede dankzij solidariteit en zorg voor elkaar. Zal dit altijd gemakkelijk zijn? Waarschijnlijk niet. Maar als we echt iets willen nalaten en streven naar die florerende bestemming, dan is dit de weg voor het toerisme van morgen, waarin geen enkele Vlaming uitgesloten blijft.